visite naar de finale van de TVK. Kom maar op, dit kom mee vieren. Met z'n allen op het plein, van zo'n goed en klein. Kom maar op, dit kom mee fiets. Hallo Limburg! 4 februari stonden wij in de finale van de TVK en we reden nu aan naar de studio. Het is vreks koud. Wij zijn gearriveerd bij Marlstone. En we gaan nu de nieuwe versie van Kom maar op opnemen. Het is vreks koud. Ja. Nee hoor, dat is de voorkant. Wat grappig. Ingang studio's, hier.